Hier in die Boesmanland in Mare. Lê daar 2 babietjes in Le Preme bij een crash met die naam van Little Bambi. Want Bambi is ook met de I met een kappetje opgeschreven. Bambi. Hij zei, nou zet die 2 mannetjes in Le Preme. Nou kijk je in die aan en hij zei, ik aan zoals ik vanmorgen hier zit, zo gatvol voor Purity. Hij zei, jij moet het op mijn gezicht gaan zien. Hij zei, zoals ik vanmorgen in die prem zit, zei ik voor jou, ik is klaar van gatvolheid voor Purity. Hij zei, laat ik nou voor jou mijn eetprogramma verduidelijken. Vanmorgen 6:30 is mijn bek vol Purity. Hij zei, 6:15 voor een crash, toen kwam is mijn bek vol Purity. Hij zei, laat ik net die aangekomen, maar vader mijn doeken maken, weer mijn bek vol Purity. Hij zei, 11:30 middag is mijn bek vol Purity. Hij zei, middag voor mijn mama, ik kom vat voeren met je pot Purity. Hij zei, dan kom ik bij die huis, daar kijk mijn maat deze wel lives, daar krijg ik Purity. Hij zei, daar lekker beetje, als ik wakker word, is het grijze net me, daar vreet ik weer Purity. Hij zei, zo zeg ik vanmorgen in die prem zit, zei ik van jou, is gatvol, en klaar met Purity. En dan babietje draait zo'n supreme, maar kijk hem zo. Hij zei, jij leert aan jou dat gaat de man door Purity. Hij zei, weet je hoe voel het om een titel deel met de man met tekst en pleinroep? Ja, zet nou jij door Purity. Dat is niet makkelijk, hè?